Goedemorgen, Sarah. En natuurlijk een heel goedemorgen aan al onze luisteraars. Vandaag is een bijzondere dag. Ik moet je iets vertellen, want ik loop over van energie. Gisteren gebeurde er iets groots. Ik kreeg een melding op mijn telefoon van de bank. Mijn salaris is gestort. Mijn eerste, echte, volledige salaris hier in Nederland. Ik opende de app en ik zag het bedrag. Zoveel cijfers. Ik dacht dat ik zou gaan dansen. Ik dacht dat ik de gelukkigste man op aarde was. Hoi, Lucas, wat leuk om je zo enthousiast te zien. Gefeliciteerd. De eerste keer salaris krijgen in een nieuw land, dat is een mijlpaal. Je hebt er hard voor gewerkt, maar ik hoor ook iets anders in je stem. Je klinkt een beetje onrustig, alsof je koffie hebt gedronken dan 10 koppen achter elkaar. Wat is er aan de hand? Wat doet dat geld met je? Dat is het hem juist. Sarah, in het begin voelde ik me machtig. Ik voelde me sterk. Ik dacht direct aan alles wat ik kon kopen. Ik maakte in mijn hoofd een lijstje. Ik wil die nieuwe elektrische fiets, de Van Moof. Je weet wel, die zwarte die iedereen in Amsterdam heeft. En ik wil een nieuwe laptop en dure kleren. Ik dacht, als ik dit koop, dan zien de mensen wie ik ben. Dan zien ze dat Lucas succesvol is. Maar toen, gisteravond, zat ik op de bank en ik voelde me niet blij. Ik voelde me leeg. Een vreemd gat in mijn maag. Waarom voelt succes zo eenzaam? Dat is een heel eerlijke vraag, Lucas. En ik denk dat veel mensen dit herkennen. Je bent in de val gelopen. De val van meer. We denken vaak dat geld een medicijn is, een medicijn tegen onzekerheid. We denken, als ik die fiets heb, dan hoor ik erbij. Maar dat is een illusie. In Nederland hebben we een gezegde, al draagt een aap een gouden ring. Dit is en blijft een lelijk ding. Dat klinkt grappig, maar het betekent, spullen veranderen niet wie je bent. Je waarde zit van binnen, niet in je portemonnee. Heb je die fiets echt nodig, of wil je alleen maar dat mensen naar je kijken? Als ik heel eerlijk ben, Sarah, wil ik dat mensen kijken. Ik wil respect. Ik heb de afgelopen maand 50 uur per week gewerkt. Ik zat op kantoor terwijl de zon scheen. Ik heb mijn vrienden niet gezien. Ik heb mijn moeder niet gebeld. Ik heb alles gegeven voor dit geld. En nu heb ik het geld en ik wil een beloning. Ik wil ruilen. Ik heb mijn tijd verkocht en nu wil ik spullen terugkrijgen. Is dat niet hoe het werkt? Is dat niet de droom? Het is de droom van de reclames. Lucas, niet de droom van het leven. Je zegt het zelf. Je hebt je tijd verkocht. Tijd is kostbaar. Je hebt uren in een kantoor gezeten die je nooit meer terugkrijgt. En nu wil je dat compenseren met een stuk metaal? Met een fiets? Denk je dat die fiets je de uren met je vrienden teruggeeft? Denk je dat die fiets je moeder belt? Nee, spullen vullen de leegte niet. Ze maken de leegte vaak alleen maar groter. Want nu heb je ook nog de stress dat je fiets gestolen kan worden. Daar zeg je zoiets. Stress.
Ik heb nu al stress over die fiets en ik heb hem nog niet eens gekocht. Ik ben bang dat hij beschadigt. Ik ben bang dat hij weg is. Het lijkt wel of mijn bezit mij bezit. Ik voel me een slaaf van mijn eigen wensen. Sarah, help me. Ik wil niet zo leven. Ik wil niet rennen in de rat race. Ik zie mijn collega's rennen. Ze hebben mooie auto's, maar ze lachen nooit. Ze zien er grijs en moe uit. Ik wil niet grijs worden. Ik wil kleur in mijn leven. Dan gaan we het vandaag anders doen. We stoppen met rennen. We gaan stilstaan. Ik daag je uit. Lucas, laat dat geld op de bank staan. Raak het niet aan. Ga dit weekend geen winkels in. Kijk niet op bol.com. Kijk niet naar Coolblue. We gaan op zoek naar iets dat gratis is. We gaan op zoek naar de stille waarheid. De waarheid over geluk. Ben je klaar om de stad uit te gaan? We zijn nu buiten. Sarah, we lopen langs de Amstel. Het waait een beetje. De lucht is grijs. Typisch Nederlands weer, maar het is hier rustig. Er is geen lawaai van trams of auto's. Ik merk dat mijn schouders omlaag gaan. Ik was zo gespannen. Nu kan ik weer ademen. Het is gek. Ik heb tienduizenden euro's in mijn zak. Digitaal dan, maar ik voel me rijker door deze gratis lucht dan door dat geld. Hoe kan dat? Dat komt omdat de natuur niet oordeelt. Lucas, de bomen hier langs de rivier, die maakt het niet uit of je een dure jas aan hebt. Het water stroomt gewoon. Hier ben je geen consument. Hier ben je gewoon mens. En dat geeft rust. We vergeten vaak dat we onderdeel zijn van de natuur. We sluiten ons op in betonnen dozen en we kijken naar schermen. Maar daar worden we niet gelukkig van. We hebben lucht nodig en tijd. Weet je, de tijd is eigenlijk de enige echte valuta die we hebben. Tijd als valuta. Dat vind ik een mooie gedachte, maar ook een enge gedachte. Want geld kun je sparen. Geld kun je meer verdienen. Maar tijd gaat alleen maar op. Elke minuut die we hier lopen komt nooit meer terug. Dat maakt me soms bang. Ik heb zoveel tijd verspild aan onzin. Aan scrollen op mijn telefoon, aan pieker over wat anderen van mij denken. Ik wil mijn tijd beter besteden. Ja. Dat is een heel goed voornemen. In Nederland hebben we een cultuur van parttime werken. Veel mensen vinden dat vreemd, maar het is eigenlijk heel slim. Mensen kiezen ervoor om minder geld te verdienen en in ruil daarvoor krijgen ze tijd, een dag voor de kinderen, een dag voor de hobby of gewoon een dag om niks te doen. Wij noemen dat lummelen. Ken je dat woord? Lummelen? Lummelen? Nee, dat kende ik niet. Het klinkt grappig. Een beetje lui. In mijn cultuur is lui zijn een zonde. Je moet altijd productief zijn. Als je zit, moet je een boek lezen of iets leren. Gewoon zitten en naar de muur staren? Dat mag niet. Maar hier zie ik mensen op bankjes zitten. Ze kijken naar de eenden.
Ze doen niks en ze zien er gelukkig uit. Is lummelen het geheim? Misschien wel. Lummelen is opladen. Als je telefoon leeg is, leg je hem aan de lader. Maar als wij mensen leeg zijn, blijven we doorrennen. Dat is gevaarlijk. Dan krijg je een burn-out. Lummelen betekent dat je je hersenen rust geeft. Geen prikkels, geen informatie, gewoon zijn. Kijk eens daar, Lucas. Zie je dat bankje verderop? Daar zit iemand die het begrijpt. Zie je dat meisje? Ja, ik zie haar. Ze zit onder een paraplu. Het begint een beetje te regenen. Ze heeft een rode sjaal om. En wacht. Er zit iets naast haar. Een dier. Het is een kat. Een rode kat. Ze aait de kat. Ze deelt haar paraplu met het beestje, zodat hij niet nat wordt. Ze praat tegen hem. Ze lacht. Het is zo'n simpel beeld, maar het raakt me. Waarom raakt het me zo? Omdat je de waarheid ziet. Lucas, je ziet verbinding. Dat meisje heeft op dit moment niets anders nodig. Ze heeft geen Tesla nodig om gelukkig te zijn. Ze heeft alleen die kat en het moment. Ze zorgt voor een ander wezen en die zorg, die liefde, die komt terug. Kijk hoe die kat naar haar kijkt. Dat is onbetaalbaar. Geen enkel salaris kan die blik kopen. Dat is de stille waarheid. Ik blijf maar naar dat meisje kijken. Sarah. Ze ziet er zo vredig uit. Ze heeft genoeg. Dat woord blijft in mijn hoofd hangen. Genoeg. Ik heb altijd geleerd dat je moet streven naar meer. Beter, sneller, hoger. Maar misschien is genoeg wel het hoogste doel. Hoe weet ik wanneer ik genoeg heb? Mijn hoofd zegt altijd, nog 1 ding erbij. Nog 1 paar schoenen. Nog 1 vakantie. Genoeg is geen getal. Lucas, genoeg is een gevoel. Het is een klik in je hoofd. Het is het moment waarop je stopt met vergelijken. Zolang je kijkt naar wat de buurman heeft, heb je nooit genoeg. Want er is altijd iemand met een grotere auto of een groter huis. Maar als je kijkt naar wat jij nodig hebt om warm te zijn, om veilig te zijn, om geliefd te zijn, dan heb je al snel genoeg. Kijk naar jezelf. Je bent gezond, je hebt werk, je hebt vrienden. Wat voegt die dure fiets daar echt aan toe? Eigenlijk voegt hij alleen maar angst toe. Angst om hem te verliezen. En hij voegt een ego toe. Kijk. Kijk me eens. Maar ego is geen geluk. Ego is een ballon die je steeds moet opblazen. Ik begin het te begrijpen. Ik ga die fiets niet kopen. Ik ga mijn oude fiets houden. Hij rammelt een beetje en het licht is kapot. Maar hij rijdt. En ik ben niet bang dat iemand hem steelt. Dat is eigenlijk ook een vorm van vrijheid, toch? De vrijheid van het niet hebben. Absoluut. De vrijheid van bezitloosheid. Hoe minder spullen je hebt, hoe minder zorgen je hebt. In Nederland noemen we dat ook wel ontspullen. Mensen doen hun huis leeg, ze brengen zakken vol kleren naar de kringloopwinkel en ze zeggen allemaal hetzelfde.
Het voelt lichter, alsof ze ballast overboord gooien. Je huis wordt leger, maar je hoofd wordt ook leger. En in die leegte ontstaat ruimte voor creativiteit. Voor gesprekken, voor liefde. Ik ga vanavond mijn kast opruimen. Ik heb zoveel kleren die ik nooit draag. Ik ga ze weggeven. Misschien aan het leger des heils. Ik wil die lichtheid voelen. En dat geld op mijn rekening. Ik ga het niet uitgeven aan mijzelf. Ik wil dat gevoel vasthouden van dat meisje met de kat. Zij geeft haar bescherming aan het dier. Ik wil ook iets geven. Ik heb het gevoel dat geven me gelukkiger maakt dan nemen. Klinkt dat gek? Nee, dat klinkt helemaal niet gek. Dat is wetenschappelijk bewezen. Altruïsme, het helpen van anderen, maakt endorfines vrij in je hersenen. Het is een natuurlijke drugs. We zijn sociale dieren. Lucas, we zijn gemaakt om samen te werken, om voor elkaar te zorgen. Als we alleen maar voor onszelf zorgen, worden we eenzaam. Als we delen, worden we verbonden. Heb je al een idee wat je wilt doen? Ik denk aan mijn buurvrouw, mevrouw Jansen. Ze is 80 jaar oud. Ze woont alleen. Ik zie haar soms lopen met haar boodschappen. Ze loopt moeilijk. Ik zeg meestal alleen maar hallo en loop snel door, omdat ik het druk heb. Maar ik heb het helemaal niet druk. Ik maak me druk. Ik denk dat ik haar ga vragen of ik haar boodschappen mag doen. Of ik koop een bos bloemen voor haar. Gewoon zomaar. Van mijn eerste salaris. Dat is een prachtig idee, Lucas. Een bos bloemen voor Mevrouw Jansen, ik zie het al voor me. Ze zal zo verrast zijn. In Nederland houden we van bloemen, dat weet je. Maar het gaat niet om de bloemen. Het gaat om de aandacht. Je zegt tegen haar, ik zie u bent niet alleen. Dat is het grootste cadeau dat je iemand kunt geven. En weet je wat er dan gebeurt? Jij loopt weg met een glimlach. En die glimlach, die blijft de hele dag. Veel langer dan de kick van een nieuwe laptop. Ik voel het nu al. Ik word al blij als ik er alleen maar aan denk. Het is grappig, hè? Ik heb nog niks gedaan en toch voel ik me al beter. Het is alsof mijn focus verschuift. Eerst was mijn focus, wat kan de wereld mij geven? Nu is mijn focus, wat kan ik de wereld geven? Het maakt me minder behoeftig. Ik voel me sterker. Ik ben geen slachtoffer meer van de reclames. Ik ben een maker van mijn eigen geluk. Je bent de regisseur van je eigen leven geworden. En niet meer de toeschouwer. Dat is volwassenheid. Lucas, veel mensen worden oud, maar niet iedereen wordt volwassen. Volwassenheid betekent verantwoordelijkheid nemen voor je eigen gevoel. Niet wachten tot een product je gelukkig maakt, maar zelf geluk creëren. Door te geven, door te lummelen, door tevreden te zijn. Je hebt vandaag een grote les geleerd. Misschien wel de belangrijkste van je leven. Ja, dat denk ik ook. Ik kijk naar het water van de Amstel. Het stroomt gewoon door. Het heeft geen haast.
Ik ga proberen om meer zoals het water te zijn. Vloeibaar. Niet star. Ik ga mijn geld gebruiken als gereedschap, niet als meester. Ik bewaar het voor als ik het echt nodig heb, of voor als ik iemand kan helpen. En die fiets, die laat ik staan. Ik ga morgen lopen naar mijn werk, of ik pak de tram. En ik ga naar de mensen kijken. Echt kijken. Dat klinkt als een perfect plan. En vergeet niet, Lucas, dat geluk vaak in de kleine hoekjes zit. In een kopje koffie in de zon, in een goed gesprek, in een kat die spint. Je hoeft niet ver te zoeken. Het is allemaal hier, nu, op dit moment. Terwijl we hier staan, in de koude wind. Voel je het? Ja, Sarah, ik voel het. Ik voel me warm van binnen, ondanks de wind. Dank je wel. Dank je wel dat je me hebt tegengehouden. Je hebt me gered van een grote fout. Je hebt me gered van de Tesla-val. Ik ben misschien geen miljonair op de bank, maar ik voel me vandaag wel een miljonair in mijn hoofd. Weet je, Sarah, ik denk dat ik mijn identiteit aan het veranderen ben. Vroeger dacht ik ben Lucas, de man die carrière maakt. Nu denk ik ben Lucas, de man die tijd heeft. Dat klinkt veel luxer, vind je niet? Tijd hebben, dat is de ultieme luxe in deze drukke wereld. Ik ga mijn vrienden bellen. Ik ga zeggen, kom langs, we gaan koken, we gaan praten. Geen dure restaurants meer, gewoon thuis, aardappels schillen. Samen zijn. Dat is de essentie van de Nederlandse gezelligheid. Gezelligheid kun je niet kopen. Een duur restaurant kan heel ongezellig zijn en een kleine keuken kan de gezelligste plek op aarde zijn. Het gaat om de sfeer, om de openheid. Als jij je masker afzet en je vrienden zetten hun masker af, dan ontstaat er magie. Dan ben je echt samen. En dat kost een zak aardappels en een beetje liefde. Aardappels en liefde. Dat wordt mijn nieuwe motto. Ik ga dat op een tegeltje schrijven. Ha ha ha. Maar serieus, ik voel me bevrijd. Ik hoef niet meer te doen alsof. Ik hoef geen indruk te maken. Ik ben gewoon Lucas, en dat is genoeg. Ik hoop dat de luisteraars dit ook voelen. Dat ze stoppen met rennen, al is het maar voor 1 minuut. Adem in, adem uit. Je bent goed zoals je bent. Wat een mooie boodschap voor onze luisteraars. Ik denk dat veel mensen dit moeten horen. We zijn zo streng voor onszelf, we moeten altijd meer en beter. Maar vandaag zeggen we nee, vandaag is goed. Dit moment is goed. Laten we dat vasthouden. En laten we afspreken, Lucas, dat we vaker gaan wandelen, zonder doel, gewoon om te zijn. Tess. Dat is een afspraak. Elke week. We gaan de natuur in. We gaan lummelen en we gaan kijken naar de wereld in plaats van naar onze schermen. Ik kijk er nu al naar uit. Het leven is eigenlijk heel simpel. Als je stopt met het moeilijk te maken. Dank je wel, Sarah. We zijn aan het einde gekomen van onze wandeling en van deze aflevering. De zon breekt een klein beetje door de wolken. Zie je dat? Een klein straaltje licht op het water. Dat is een knipoog van het universum. Het zegt,
jullie zijn op de goede weg. Lucas, ga straks naar mevrouw Jansen, koop die bloemen en geniet van haar glimlach. Dat ga ik zeker doen. En ik ga de kat aaien die ik onderweg tegenkom. Ik ga genieten van de kleine dingen. Lieve luisteraars, bedankt dat jullie bij ons waren vandaag. Ik hoop dat mijn verhaal jullie heeft geholpen. Trap niet in de val van het snelle geld. Zoek het geluk in de stilte, in de vriendschap en in het genoeg. Jullie zijn allemaal rijk, als je maar weet waar je moet kijken. Mooi gezegd. Wees lief voor elkaar, wees nuchter en vergeet niet te lummelen dit weekend. Het is goed voor je ziel. Tot de volgende keer bij Nederlands voor jou. Dag allemaal. Tot de volgende keer en geniet van de rust. Doei. Doei.